Wendy wil krokodillentranen drogen. Het was een sombere woensdagmiddag. De radio stond aan en de mannenstem had het over krokodillentranen huilen. Mama en Wendy waren samen in de kamer. De moeder was aan het strijken en Wendy speelde met haar pop. Ik wil die krokodillentranen drogen, zei Wendy. Ik vind het zo zielig. Haar moeder wilde haar uitleggen wat het betekende, dat het een uitdrukking is. Maar Wendy luisterde niet. Ze pakte haar jas en zei, ik ga naar de dierentuin en ik ga de krokodillen troosten. Daar krijg je geen geld voor, dat is veel te gevaarlijk. Weer luisterde Wendy niet naar wat mama zei. Ze deed alsof ze met haar popje in haar kamertje ging spelen, maar legde het alleen maar in haar bedje. Ze hing haar jasje niet aan de kapstok. Ze pakte haar spaarwerk, sloeg het kapot om geld voor een kaartje te kunnen kopen. Oh, sorry, knorpik, zei ze. Nu doe ik jou pijn. Als ik terug ben, zal ik je lijmen en breng ik truffels voor je mee. Ik heb nou toch geld uit jouw buik gehaald. Ze had van haar moeder, die er altijd alles wilde leren, gehoord dat valkuils de deur op waren en dat ze dan in de grond vroeten om ze te vinden. Ze sloop de trap af en deed bijna geluidloos de deur achter zich dicht. Het regende zachtjes. Zal ik gaan lopen, dacht ze, of neem ik de tram? Nee, laat ik het geld maar voor de dieren bewaren. Ze ging Artus binnen. Zal ik nog even bij de apen gaan kijken? Of bij de leeuwen? Maar nee, ze ging rechtstreeks naar het reptielenhuis. Heel even aarzelde. Was het toch een beetje eng? Ze zag en hoorde de andere mensen niet meer. En toen gebeurde er iets heel bijzonders. Ze kroop onder het hekje door, trok zich op aan de glazen wand en liet zich aan de andere kant in het water zakken. En toen sprak een krokodil tegen haar en ze kon het verstaan. Wat kom jij hier doen, meisje? Wij zijn dol op mensenvlees, maar jij ziet er wel lief uit. Nou, zei Wendy een beetje verlegen, ik kwam tranen drogen, maar die zie ik niet. Krokodil riep zijn vrouwtje en vroeg, heb jij tranen? Ja, zei ze, sinds de eieren zijn uitgekomen en de kinderen zijn weggehaald, huil ik de hele nacht. Maar dat ziet niemand, want ik doe het onder water. De oppasser zei laatst nog, we hoeven het bassin helemaal niet bij te vullen. En het is toch warm hier? Even dacht Wendy dat ze droomde. Dat het niet echt krokodillen waren, maar boomstammen die daar dreven. Maar toen gaapte de krokodil en zag ze zijn grote bek en tanden. Er kwam een reuzenschildpad uit het hokje ernaast, die nieuwsgierig was geworden naar wat er gebeurde. Dit had hij nog nooit meegemaakt. Wil je een ritje op mijn rug maken, vroeg hij. Nou, dat wilde Wendy wel. Tot straks, krokodil, dan kom ik verder met je praten. Wendy vertelt aan de schildpad dat ze een vriendinnetje heeft, dat Lupa heet. En ze heeft een nichtje met oranje haren, Gaia. Hé, zei de schildpad verbaasd. Lupa, dat is toch een wolvin? Nee, zei Wendy, dat is een meisje en dat zingt in een heel beroemd koor. Wolven zingen niet, zei de schildpad die het niet begreep. Die huilen. Wendy schrok. Nog meer huilende dieren. Nachtuil, die binnen was komen vliegen en die heel wijs was, wilde het uitleggen dat het een andere taal was. Dierentaal en geen mensentaal. En dat Gaia, moeder aarde, betekent. Dat staat hier allemaal in een boek. Dat ligt bij de directeur.
Oh, dat ga ik dan even halen, zei Wendy. Maar misschien kan ik het niet lezen, want ik heb mijn contactlenzen niet in. Geef niks, zei Schildpad, die ze reus was gaan noemen. Aan de overkant is een brilslang, die kan ons vast helpen. Maar inmiddels was de deur op slot. Het was nacht geworden en Wendy was ook wel heel moe. Het was een eilandje van zand en struiken. Daar ging ze liggen en viel in slaap. Hier was het allemaal heel gezellig geweest. Maar bij haar ouders thuis waren ze heel erg ongerust geworden. Wendy's vader was al lang thuis van zijn werk. En ze hadden Popje in bed en het gebroken varken gevonden. En haar jasje hing niet aan de kapstok. Ze belden de politie en ze gingen allemaal zoeken. Maar ze vonden haar niet. De volgende dag ging de oppasser de krokodillen voeren. En die had op het nieuws al gehoord dat er een meisje, Wendy, was vermist. Ze zagen een meisje in diepe slaap en gingen voorzichtig naar haar toe. Want zij waren wel bang voor de krokodillen. De oppassers maakten haar wakker. En Wendy begreep het allemaal even niet. Maar toen wist ze het weer. De dieren waren heel veel van haar gaan houden. En toen de oppassers Wendy meenamen om haar naar de ouders terug te brengen, huilden de krokodillen echte tranen. Is dit nu allemaal echt gebeurd? Ik weet het niet. Weten jullie het wel, kinderen? De olifant met de lange snuit blies natuurlijk dit verhaaltje uit. En dan nu, snaveltjes dicht en kijkertjes toe. Welterusten. En weet je wat zo jammer was? Toen Wendy groot was, ging ze precies hetzelfde doen als haar moeder. Ze paste een keer op en las voor en ging over kangeloes en niet in de dierentuin. En ze vroeg aan de kinderen, waar speelt dit verhaaltje zich af? En ze ging ook vragen, en die kwamen in het verhaaltje helemaal niet eens voor, over pinguïns en ijsberen, ja, dan kon je nog wel even doorgaan, en over leeuwen en tijgers, kamelen en dromedarissen en heel veel andere dieren die maar in één land of continent voorkomen. Is het fijn zo spelende wijs te leren? Of luisteren jullie liever naar een gewoon verhaaltje? Ik moet even zeggen dat Wendy het zelf toch wel leuk vond een beetje lesgeven. Loepa heeft bij het kan gezongen. Ook ten paleize, toen nog met koningin Beatrix. En de grotere kinderen in dit koor waren gekleed als pinguïns. Dit lijkt wel voorgelezen door een kraai en niet door een mens. Maar ja, de honing voor mijn keel was op, want die was door de beren opgegeten. En de stemvork, die kon ik ook al helemaal niet vinden.